Welkom in Hulst bij regen. Zo, beste mensen, de locatie Havenfort. Ze hebben de fietsen verplaatst naar de andere kant. Het is wel een betere opstelling. Want ze stonden achter het muurtje daar. En het was niet in het zicht, hè. Dus hier opnieuw even de locatie dropzone Havenfort. Dus de mogelijkheid naar België te fietsen. De fiets achter te laten aan de verschillende dropzones terug te vinden via de applicatie, maar ook omgekeerd. Komen uit België, hier de fiets zetten. Zo gaan nu ook terug naar Vogelwaarde via Hulst, de busstation, via dus de andere dropzone.
Dus hier is er geen busvervoer in het weekend voor de dorpen. Dus momenteel de Roosendaalbus die zal vertrekken over 50 minuten. Dus van dit punt naar Roosendaal. Maar opnieuw heb je geen vervoer. Je moet hier geen uren wachten. Hier heb je dus ook de deelfietsen. Dus hier kun je dus direct vertrekken naar de grens, naar Sint-Niklaas, naar Antwerpen en ook hier retour, bijzonder goed. Maar het is wel nog belangrijk dat er een extra dropzone komt in Henksdijk tussen Vogelwaard en Kloosterzande. Om dus dat je daar in feite geen dropzone hebt in deze zones. Enkel nog aan Perkpolder. Ik had het ook getoond via het overzicht op een kaart.